mijn naam is Farrieda Smit en jullie kennen mij misschien van Models in Cape Town. En als er tieners kijken, kennen jullie mij als juffrouw Kroes in Brugklas. Dus, DNA Repair Serum heet het. Doe ik gewoon zo. Dagcrème voor hydration. Doe ik dus ook altijd als het lekker weer is. Wat dus niet zo vaak hier is, maar zo. Oep, oep, oep. Primer, dit is een primer met een highlighter erin. En die heb ik dus van Kiko. En ik vind Kiko heel fijn omdat Kiko een hele goede make-up is, maar ook goedkoop. Want ik vind de meeste make-up veel te duur. Dus, en waarom met een highlighter? Want dan kan je het zeg maar ook, soms wil ik geen make-up op. En dan heeft dat toch een beetje bright, shine bright, like a diamond effect. Hetzelfde crème heb ik hier, maar die is dan voor onder je ogen. Dus dan word ik tenminste een beetje wakker geschud. En dan doe ik ook nog dit. Voor je wenkbrauwen. En voor je wimpers kan ook gewoon. En mannen zouden dit misschien op hun snor kunnen doen. Oké, dan heb ik hier een paar vriendinnen. En dan heb ik dus nog een. Heb ik er nog een, die is nog kleiner. De bedoeling dat mijn Himalaya gebergte minder opviel. Maar dat lukt niet helemaal op dit moment, maar goed. Maar ik wil vanavond ook gaan stappen en dan doe ik nu vast gewoon een goed make-upje op mijn gezicht. Normaal doe ik eigenlijk alleen concealer en dan doe ik een poeder erover. Maar als ik zeg maar iets meer wil, dan doe ik een foundation. Zo moet ik het heel goed uitsmeren. Maar zo zou ik dus nooit de deur uitgaan, want dit vind ik nu echt gewoon lelijk. Dus dan pak je een poeder die niet van mij is. Ik denk van mijn huisgenoot, maar die zit hier in één keer tussen. Beste kun je zo doen. Boep. Kijk, dit vind ik dus heel mooi en heb ik gewoon bij de Primark gekocht. Ik support de Primark helemaal niet, maar wel deze blushes, die support ik wel. Oké. Lekker, gewoon lekker glitteren. Normaal is het de bedoeling, denk ik, dat je dit zeg maar voor ja, een feestje doet. Ik doe dit wel gewoon in mijn dagelijks leven, omdat ik het gewoon heel mooi vind. En dan doe ik dus hetzelfde wat ik met die blush deed, dat doe ik dus ook met mijn highlighter. Dus die smeer ik zo op mijn wangen en dan smeer ik het ook zo op mijn oog. Eindig ik met een mascara. En in deze mascara, want ik hou niet zo van mascara. Ik vind mascara een beetje onnodig. En als je te veel doet al helemaal. Het is een beetje te veel al, vind ik nu hier. Oh, f**k. Oh, f**k. Shit. Kan je gewoon mijn tuf weghalen? Is goed. Ligt eraan hoe groot je wallen zijn. Ga je weer eroverheen. Oh, ik ben iets vergeten. Ga je gewoon weer zo mijn borstel eroverheen. En dan, de vraag die ik het meest krijg. Wat doe ik met mijn haar? Ik weet zelf nog steeds niet zo goed wat ik met mijn haar aan moet. En eerst deed ik mijn haar heel vaak feunen en zo. Maar dat is echt niet goed voor mijn haar. Ik moet gewoon mee leven. En op zich is het best wel leuk als je gewoon een beetje wild haar hebt. Goed kijken, hè? Zo. En nu zo. Hoi-ja! Hoppakee! Dan kleed ik me aan en dan ben ik ready to go. Doei!